Van de extreme koude van Antarctica gaan we nu naar de tropische sfeer van Brazilië. En wel met het slagwerkensemble. Gastdirigent Martijn Soers verdiende zijn sporen net als onze dirigent Peter Schakers aan het NICO, het Noord-Limburgs Instituut voor Kunstonderwijs. Hij studeerde af als slagwerker en leidt zelf in zijn vrije tijd 2 slagwerkensembles. Martijn is tevens slagwerker in de vermaarde Koninklijke Harmonie van Peer. Later deze avond trakteert hij ons op een solo, maar nu leidt hij onze slagwerkers door de Braziliaanse ritmes van componist Jan Schipper. Op deze samba-beat dansen en dansen dagelijks hele stierte mensen door de straten van de belangrijkste Braziliaanse steden. Zowel carnaval in Rio als de beroemde capoeira, de Braziliaanse gevechtsdans, passeren de revue. Speciaal voor dit stuk hebben we ook onze jongste leden onder zijn deskundige leiding opgeleid. Dit is voor hen de eerste keer dat ze voor een publiek gaan treden. Geniet er maar van de Braziliaanse sfeer. Let's go to Rio de Janeiro.